Goejoen en van harte welkom bij het Politbureau. De eerste aflevering van het Nijjaar 2019. Uw gast is jong burgemeester Gerben Gebrandi van de gemeente Achtkarspelen. En hij is ook kandidaat Eerste Kamerlid voor de FNP. Hij begint ons zijn laatste weken als burgemeester van Achtkarspelen. Gerben Gebrandi. En nou maakt het hem op voor de Eerste Kamer, want hij gaat er mogelijk heen. Wat wil er daar uit de wijs zetten? En hoe denkt er dat zijn FNP het bij de provinciale verkiezingen dwaan zal? Ja, Gebrandi, welkom in het Politbureau. De eerste aflevering van het Nijjaar. Direct al praten met een man die het ophoudt. Eerst eventjes de FNP, jouw eigen partij. Je zet in op vernijing, verjonging. Wat maakt dan met permissie oud man dan in de Eerste Kamer? Ja, dat is een senator. Hè? Dat is een man die het al even draait, wat kilometers had. En dat soort lui we daar soms van vregen. Moet je er leeftijd voor hebben om in de Senaat dat te hoeft komen? net beslist, maar dat zie je wel vaak, ja. Maar dat jij net bij de FNP. Ik keer je hem sneuren, wakker blazen van verjongen, vernijen. Ja, maar jong van geest is ook belangrijk. Hè? Oh. En dat het nog net zo volle maar de leeftijd te maken. Je wordt zo'n 60, hè, dit hier. Ja. Heel dit hier, jullie. Dat hoop je we. Mijn zoons inderdaad. Ja. Je bent een kandidaat voor de FNP, voor de Eerste Kamerfractie van de OSF, de onafhankelijke senaatsfractie. Toch is het nog net weer zo dat je het worden. Nee, Want dat klopt. ik hoor de provincies geen kandidaten leveren. Er zijn 4 partijen die het geren werken in de OSF, de onafhankelijke senaatsfractie. En die zitten in verschillende provincies zelfs. En elke provincie kan 1 kandidaat aanvullen. En ik ga het krijgen dat er zo'n kandidaten binnen. Dus de kans dat je het worden is natuurlijk heel erg groot. Dat zou kennen. Ik omdat Jo Vardonger, die weet je, het stokje van Hoen en Hendrik ten Hoeven van de FNP, de tol hierin zit. Zeker. Hendrik had er heel lang in zitten, had het heel goed dienen. En die stapt het nou. En we zullen afwachten of de mensen mij het betrouwen jou. In deze mannen met dat barren, dat je op tegen. Waar wil je de partij dan maar uitzoeken? Waar stiet Gerben Gebrandi voor in de Eerste Kamer? Nou, Gerben Gebrandi die wil in de Eerste Kamer zelfs eerst de taak als Eerste Kamerlid zo goed mogelijk uitoefenen. En dat is het controleren van de regering. Als de wetten al je goed te staan komen binnen, als die wetten dogen, uitvierbaar binnen enzovoort heen. Dat is het eerste. Tweede punt, en dat wat heel nieuwsgieriger is, dat is de politieke component die de Eerste Kamer hield niet meer krijgt. Ja. Er is nu nog een meerderheid van 1 stem. We denken na de verkiezing dat van de coalitie die het nodig heeft, dat minder wordt. En dan moeten de wetten wel door de Eerste Kamer. En we hebben het jeddersjoen heen, het gedoogverhaal, dat het dan wichtig wordt dat oren mensen in de Eerste Kamer ik maar stemmen. De Eerste Kamer wordt machtiger eigenlijk, de politiek Den Haag. Ja. En als dat nou zijn taak is, dat weet ik niet, maar het is wel de realiteit. En wij gaan, zo ik dan vaak gaan, dat is de belangen die het vooral boeten de ranen staat spelen. Dus Zeeland, Limburg, Grens, Gas, elk ding dat ik gewoon naar Grens, Friesland. Van de regio. Van de regio. Kan het nog spannender, want het ene is misschien goed voor Zeeland, maar net goed voor Friesland. Nee, dat klopt het. En daarom zei de OSF, en dat is helemaal net zo'n makkelijke constructie, zei wij willen wel geerwerkje, maar we respecteren de verschillende standpunten die een regio of een provincie hakken. En dat is een van de die rond er dan wel? Ja, die wil ik ha en die zal ik nemen, want het is Wolsa en dat is een gelok, dat zet ik een beetje maar smile, zoals ze dan zeggen. Het is zonder last of ruggenspraak. Ja. Hè? Dus er wordt betrouwd op jouw inzicht. En dat inzicht dat is twolken zelfs op de gedachtegoed van de FNP in Friesland. En dan zie je dat in die, maar het zijn niet helemaal periferie van Nederland, dat er dezelfde problematieken spelen. Maar net dezelfde belangen staat Andries. Net altijd. Nee. Net altijd. Maar als je het dan net krijgen, val je dan in een gat? Want dan is het niet meer die politieke carrière voor jou. Ja, dat is zo, maar ik val net in een gat. Want er zijn een heel soort nieuwsgierige dingen niet leven en daar red ik me maar. En de partij had je nodig voor zelf, hè? Want die wil vernijen. Allemaal sneuren weer. Hier is borrel, ik van de FNP. Klopt het. Ja, dan komen er zaken als naar je logo's. Nou kan ik me voorstellen dat dat net zo wichtig is voor mensen, waarom ze op je stemmen willen. Maar waar wil je hem heen? Verjongen, hoe doe je dat?
Ja, voor jongen doe je toch mensen die het inspireerd binnen en die het van Friesland gaan willen en die het Jotjen komen om te vragen als ik belangstelling hebben. Vroeger dan kwamen ze vanzelf. In het werk moeten we vanzelf een beetje meer werk van doen om de mensen geïnteresseerd te krijgen. Is die wat verhoren dan in een orde nu de partij? Nou ja, het is als je politiek in generaal is net zo populair. En het voelt mij op, oude sneun, dat er volle meer jonge gezichten binnen als voorheen. En dat is net alleen voor de FNP. Ik zag dat ik om me heen bij andere partijen. Ja, politieke leeftijd onder de jeugd? Nou, dat begint wel wat. We hebben de jongste wethouder van Friesland zit bij u, Jouke Spoelstra. Ja, ik acht Karspelen trouwens. Acht Karspelen bij u. Ja. CDA en zo zul je toch, je moet het wel aandacht schenken. Je moet het energie instappen. Maar dan is het wichtig en mijn ondervinding is altijd al dat als je de jeugd benadert en serieus nemen, dan komt het in kleren. Nou, dan zullen we zien hoe dat bij de verjonging van de FNP gaat. Ja. Laten we eens even naar de kansen van de FNP bij de komende provinciale verkiezingen in maart. Het Wienmoenen standpunt van de FNP valt net oerlijk goed. Ik net bij leden van de partij zelf. Nee, maar laten we dit zeggen. Je moet de standpunten innemen. Hè? Want ooit dan krijg je populisme. De ene dag is dat, de andere dag is dat. Je wil van mij weten wat is het Wienmoenen standpunt van de FNP. Ik spreek vooral van mezelf. Nou, geen naaien op land erbij. Geen naaien op land. En daar steen ik zelfs volslijn achter. Wij moeten erom denken dat we net een soort Flevoland worden. Je bent er wel terugrijden. Daar moeten we ophouden. Alle partijen die zeggen van wij scoren daar toch wel wat in. Voor u is het mogelijk. Dus dan ga je als FNP natuurlijk richting de oppositie. Klopt het. Nou, als je richting de oppositie gaat, dat weet ik niet. Toch vast net. Wien op laan, daar ben wij net voor. Wat er stiert, dat stiert er. En dat mag eventueel vernijden. Maar de rest van de energie uit Wien, die kan op zee af, zat ik altijd steeds te plak. Wat je toen eens ben ik te plak. Wat het nou gaat, en dat is die Lietsemon die in Grijnslaan draaien. Boeten, 8 Karspelen, 10 meter boeten de grens stiert, dan denk je. Ik vind dat helemaal net zo'n rare optie. De meerderheid in de partij wel. Maar de meerderheid in de partij wel. Dat ken ik ben de FNP, daar hebben we gestemd. En dat is democratie. En toen is in een krappe meerderheid het zei, dat moeten we net willen. En er zijn alle redenen voor. Helpt dat nou echt? De boer die dat wil, maar in het grote verhaal van de energietransitie zou je dat misschien beter doen kunnen. Let op, in grotere molens, maar dan wel te plak op het water of in een ruimte dat ze de mensen net de vraag is natuurlijk even wat het electoraal qua stemmers voor de FNP budget is. Nog even een oorpuntje. De FNP is natuurlijk, nou je hebt nou leuk vinden of net, een taalpartij. Zul je net eens wat minder stief of vast horen, maar om meer stemmers te loeken? Nou, de FNP is een partij die zegt, wij hebben ons eigen identiteit heeg. En daar heeft de taal dus een belangrijk onderdeel van. Ja, maar we zijn al lang net meer alleen nog een taalpartij. Wij willen dat is wel wat je stralen, dat is wel de beeldvorming. Ja, zo'n Hollandstalig iemand zo die de voorzitter van de partij wil kennen. Zeker. Nou, voorzitter, dat hij of zij zal zeker onjaar dat er de Friese taal leren wil. Ik spreek hem maar, want dat kleeft vanzelfs aan. Dus ik wie die jongen die in Wien Britsere deal een net Friestalige persoon in de rie halen, omdat ik vind dat we breed share moeten. Maar dan praat je wel nog dingen aan dat je zegt, als het net maar de taal in je best en net maar de cultuur in je best, ja, dan krijgt die partij net verzind worden hier. Dat is logisch. Ja. Nog heel even 8 Karspelen, Jon Hemauskiën. Ja. Formeel tak hem wieken, maar je gaat nog even terug omdat je opvolger Oebele Brouwer pas in februari begint. Ben je een woordpiek, maar een woordpieken worden in sociëteit? Ja, vast zoveel als dat ken, maar ik heb me daar heel thuis en het is eens het grootste compliment als krijgen kerst als woordpiek. Geo zei, je bent eens een woordpiek. Maar is het dan sneur of is het zaterdag? Ja, ik zeg nog altijd sneur. Ja, ben je geen woordpiek? Nee, maar ik heb wel tripjes aan. Ja. Dat is ik wel weer. Laten we even zien naar hoe het uw cartoonist Gerber van Beek naar deze man, Gerben Gebrandi, zocht. Ja, dat hoor ik direct fietsen. Ja. Want fietsen dat doe je graag. Ja. In Frankrijk of de Alversterren, dat ken altijd. Tegen dank voor je komst naar het Politbureau. We hopen dat je beschikbaar blijft voor dit programma. Graag. Ontsaf hier het Politbureau. Bedankt voor het zien en graag ontnijden.